ander kenmerk van een van die video's, van vele video's die ik van u heb gezien, zijn zo de psycho-video's. Ja. Hallo. Shona. Yes. Ik zeg het toch juist, hè? Ja, Shona. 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 In zo Frans. Ja. Ja, ik moet eerlijk zeggen dat mijn Frans echt niet goed is. Maar Dus, dat is makkelijk om te leren. Ja? Komt wel in orde. Baguette, croissant. Ja, gezet. oui, baguette, croissant. Oui, baguette, omelette de fromage. Maar hoe is het met jou? Goed, met u. Ja, goed. Het is een beetje goed weer vandaag, Ja, dus daar het worden is wij dat. wel een beetje goed gezien van, hè? Ja, het is dat. Het is niet altijd. Soms heb je 8 seizoenen op een dag. Ja, want ik zie je hebt een jas aan, maar Ja. je had misschien verwacht dat het vandaag slecht weer ging worden. Ja, beide standaard in België. Ja. Maar inderdaad, ik heb ook vaak al momenten gehad dat ik mijn jas aandeed en dat ik zoiets heb van, ook al is het nu warm, ik verschiet er niet van als het ineens regent. Ja, nee, inderdaad. Soms Ja. kom ik buiten in bikini met moonboots. Ja? Wauw. Ja. Shona, Yes. TikTok, Yes. jij bent heel hard aan het gaan. Amai. En ja, ik vind u grap, ik vind uw filmpjes echt hilarisch en Dank grappig. u. Dank u. Ik heb een paar TikTokkers gehad, dus, en iedereen heeft zo'n beetje zijn eigen stijl. En jij hebt Ja. ook weer je eigen stijl of je eigen type content dat je maakt. Maar ik heb er straks nog gecheckt, je hebt op dit moment ongeveer 750.000 volgers. Ja. Dat is niet niks, hè? Dat is fucking loco. Ja, en is dat, ik denk, maar bevestig mij dat als ik het juist heb, dat er een moment geweest is dat je ineens heel hard omhoog bent gegaan. Ja, ik heb een video gemaakt waar ik over pipi's, Pipi's. dickpics, ja, ik noem dat pipi's. Ja, dat is een mooi woord, maar ik vind dat een eigen, jij geeft daar zo'n eigen draai aan, vind ik cool. Ja. Want dickpics, iedereen kan dat zeggen, maar jij gebruikt echt zo'n, pipi's. je eigen woord, ja, Ja, pipi's. zodat ik niet nog eens geband word van TikTok. Dus Ja, ik was jij gebruik- geband? Ja, soms omdat ik zo dik en zo zeg. Ah ja, oké. Daarom nu zeg ik pipi's. Pipi's, Nou, ja. dat is wel oké. Ja, dan. goeie alternatief. Ja. Zeker en vast. Dus vanaf dat je die pipi's video maakte, Ja. vanaf dan ging je eigenlijk omhoog. Ja, maar ik was ervoor al even omhoog gaan omdat ik, dat ik een dikke scheet had gelaten. Ja. Ja. Dus dat filmpje heb ik gezien. Daar wil ik, zometeen gaan we nog meer praten over pipi's, Ja. maar nu wil ik inderdaad even over die video van uw scheet. Dus Van mijn scheet, ja. om even te verduidelijken voor de mensen die het niet hebben gezien. Dus je hebt een video gemaakt als reactie op iemand die tegen u zei, volgens mij, van try something else. Ja, je kunt betere dingen uploaden. Je kunt betere dingen uploaden. Oké, geen probleem. Wel, dus, en dan zag ik uw kop zo en jij ging naar achter, dus ik dacht oké, die gaat beginnen twerken. Ah, nee. Maar dat was niet het geval, opeens Dat kan had je ik zo'n dikke scheet. Ja. En ik zat daar zo, dat was echt mijn kop en ik dacht wauw. Dus daarmee dat ik Sorry, ik ga daar- geen scheet in de auto Nee, laten. nee, geen probleem. Maar wat ik me wel afvroeg is, weet je nog wat je die dag had gegeten? Maar ik kan dat eigenlijk echt wel op commande doen. Wauw. Dus als ik je nu zeg van kun je een scheet laten, kun je gewoon echt een scheet laten. Ja, maar ik denk Wauw. dat dat een goed idee is. Wauw. Wauw. Ja, ik Oké. weet niet meer wat ik had gegeten, maar ik denk echt wel niet speciaals of zo. Ja. Een boterham of 2. En dus met die video heb je al je eerste boost gehad, om het zo te zeggen? Ja. Dat je al omhoog ging wat betreft volgers? Ja, dat ook. Oké. Maar ik heb 3 verschillende boosts gedaan. Dat was de tweede met de scheet. En de eerste dat was toen ik een kat nadeed dat drinkt. Dus ik had een glas water zo gezet. Ik was Ja. gewoon zo met mijn tong aan het doen. En dan heb ik een scheet gelaten Wow. en dan heb ik over pipi's gesproken. Oké, die van die kat dat jij net zegt heb ik wel niet gezien Ja, volgens dat is mij. een van mijn allereerste video's. Ah ja, oké. Maar, niet maar ver. die andere heb ik eerlijk gezegd wel gezien. Dus de pipi's en de scheet heb ik wel gezien. En de pipi's en de Ja. scheet. Neem ons even mee terug naar het begin. Want ik heb gezien dat je een YouTube kanaal hebt en dat Ja. er nog een paar video's op staan. Volgens Ja, mij ja. vlogvideo's. Nog niet. C'est chaud. C'est chaud. Noemt u kanaal. Ja.
waren dat effectief, dat leken mij zo, ik heb maar een klein stukje gezien, maar ja, dat waren eigenlijk een soort van vlogs wel, hè? Ja, dat zijn meer zo interviews op straat. Ah ja, dat heb ik gezien, maar had jij niet ook video's zo? Ik ga beginnen vloggen. Ah, je gaat beginnen vloggen? Ja, ik ga Oké. beginnen vloggen. Er zijn al een paar dingen die vorm nemen, maar ik ga nog niet zeggen. Nee? Nog geen primeurtje? Nee. Oké. Nee. Dus oké, je gaat beginnen vloggen. Ja. En die filmpjes, want ik heb inderdaad wel gezien dat jij inderdaad met straat met je gsm ook interviews deed. Ja. Maar ja, misschien heb ik dan... Ik dacht dat ik vlogvideo's had gezien, maar daar ben ik in de Je war. werd al in de toekomst aan kijken. Inderdaad, oké. Maar ik had mijn YouTube kanaal voor TikTok. Omdat ik eigenlijk al met YouTube wou beginnen. En dus had ik mijn video's in het Frans gedaan. Want ik ben oorspronkelijk Franstalig. Ja. En dan, ja, ik ben met TikTok gestart. Dus ben ik minder actief geweest op mijn YouTube kanaal. Maar, en dat is een primeur dat ik wel al mag zeggen. Ik heb vorige week een street interview, maar dan nu in het Engels. Gedaan in Luik over dickpics, over pipi's. En dat gaat wel binnenkort op YouTube komen. Dus nu ga ik verder doen, maar in het Engels dan wel. Oké, nice. Wat ik ook heb gezien is iets waar maar ik zeg het, hè, mijn Frans is echt slecht. Maar ik heb gezien dat er een programma was volgens mij waar je aan hebt meegedaan. House of Vous, inderdaad. House of Vous. Volgens mij waren jullie met 5. Ja. En leefden jullie samen in een huis of wat dat was was juist? een hotel dat geprivatiseerd werd. En we waren 1 week met ons 5 opgesloten, echt gewoon opgesloten. We mochten niet naar buiten gaan en niemand mocht binnen. Er waren echt gewoon bodyguards voor de deur. We waren echt opgesloten en er was geen tuin of zo. Het was echt gewoon een klein vierkantje in de lucht waar dat je een beetje wolken kon zien en een beetje zon als je geluk had. Wauw. Maar ja, dat was echt... op het einde was dat moeilijk, maar ik heb wel chance gehad dat ik opgesloten was met ongelooflijke geweldige mensen. Ja? Ja. En hoe lang moesten jullie daar dan blijven? 1 week. 1 week? Ja. Oké. En was dat heel moeilijk voor u? Of, want namen die je gsm af? Nee, want we moesten wel content maken en zo. Oké. Ja, dat was eigenlijk een influencer house om content te maken en zo. Bijvoorbeeld zo'n programma als programma als Big Brother, zou je daar aan meedoen of niet? Dus, kent jij Big Brother? Nee. Oké. Nee, Dus Big Brother is een programma waarbij dat er ook mensen die elkaar niet kennen, die sluiten ze op in een huis 100 dagen lang. Dus geen gsm, geen tv, die hebben ook gewoon een klein tuintje en die moeten opdrachten uitvoeren en met die opdrachten kunnen ze geld verdienen. En dan elke week valt er iemand af, dus dan kunnen mensen stemmen wie dat ze naar huis willen en wie dat ze in het huis willen houden. Wauw. En dan blijft er dus 1 winnaar over en die winnaar die wint de groepspot en die groepspot kan 100.000 euro bevatten. Ja, ik zou daaraan meedoen, maar niet voor het geld, gewoon voor zo een beetje offline te zijn, want ze nemen je gsm af en zo. En eerlijk, dat is een beetje raar dat ik dat zeg, want ik ben nu op sociale media en zo, maar ik vind sociale media eigenlijk niet zo goed, want ik vind dat een beetje toxic en zo, want de mensen krijgen ego's en zo daardoor. Ik vind dat zo spijtig dat sommige mensen daar moeilijk om mee kunnen gaan. En moest het aan mij liggen, zou ik niet op sociale media zijn, maar dat is nu hoe de wereld in elkaar zit. Dus ja, ik doe slim en jij ook met je video's om daar met de golf mee te surfen. Maar ik denk dat we een betere wereld zouden hebben zonder al die bullshit. Klopt wel, klopt ergens wel. Ik vind dat wel, want jij bent 22 jaar denk ik. Ja. Maar dat vind ik wel positief, dat je op je 22 jaar al zo denkt eigenlijk. Meestal komt dat pas later. Ja, ik ben iemand heel spiritueel. Ja. Oké. Dus misschien dat ik u dan ooit zie, Big Brother, want er is een editie geweest nu in 2020, 2021. Ik heb daar ook iemand van geïnterviewd, Zico, dat is de deelnemer die er als eerste uit moest, jammer genoeg. Ja. En er is wel al bekend dat er een nieuwe editie zal komen. Dus, maar ja, die bewoners die zeiden ook wel van, zo lang zonder gsm, eigenlijk deed dat wel echt deugd. Want je bent gefocust op gesprekken, op andere zaken. Dus zeker en vast wel. Een ander kenmerk van een van die video's, of van vele video's die ik van u heb gezien, zijn zo de psycho-video's. Ja. Maar jij kunt dat ook echt geweldig. Echt waar, dus jij kunt echt zo in de camera kijken inderdaad. En gewoon zo'n psycho
publiek trekken. Ja. Dus. En ik ga eerlijk zijn, toen ik zo video's aan het kijken was op u, gaat een video, ja, de recentste video was samen met die Fransman, denk ik, ook van Brussel, die zo GTA-video's maakt. Ah, Vidal, ja. Maar je hebt nog een paar andere psycho-video's zo van, dat je een vriendje hebt of... En dan gaat daar iets mee doen, inderdaad. Zo, ja. En ik moest daar eigenlijk aan denken aan de Netflix-serie You. Ja. Dus ik moest ineens denken aan Joe Goldberg, die ook zo ja, psycho is en op die manier omgaan. Heb jij inspiratie daar vandaan? Of Nee, van waar heb je totaal inspiratie? niet. Van de overly attached girlfriend, die meme. Want dat was vroeger in de tijd al die memes, maar daar zijn geen video's van. Dus ik dacht, wow, doe ik eens wat. Waarom niet? Ja. Wauw. Ja, inderdaad. Maar ik zeg, jij doet dat echt fantastisch, vind ik persoonlijk. Maar het is ook te merken. Nee, zeker en vast niet, Ja, toen ik die video dacht, ik ga eerlijk zijn, ik dacht zo, als ik morgen niet terugkom, dan weet jullie dat hebben jullie gezien. Ik ben er niet meer, ik ben gekidnapt, ontvoerd. Want ik zag zo die video van u van, dat je zo dus de laatste video moet toevoegen van uw fotoalbum. En jij hebt een video toegevoegd van iemand die zo vastgebonden was, die je eigenlijk hebt ontvoerd. Dus ja, ik vind dat wel echt geweldig. Mensen dachten dat echt was? Ja, maar kom aan, als dat echt is, ga ik dat toch niet posten. Allee, mijn echte video's laat ik in mijn pc. Hè. Ja, it's a joke. Ja. Amai. Dus ja, je hebt eigenlijk, want dat heb ik gezien, je hebt inderdaad zo type content filmpjes, dus je hebt inderdaad psycho filmpjes. Dan heb je dus de video met de beroemde scheet, zal ik dat maar noemen. En dan de piepies waar we net over spraken. Dus hoe bent je op de piepies gekomen? Want voor de mensen die het niet weten misschien, dat je eens uitlegt wat piepies juist inhoudt. Dus je kreeg foto's van piepies. Echt veel. Ja. En dan, hoe bent je eraan opgekomen van oké, ik ga er een video over maken? Want ik had zo, ik kreeg zo een... Oké, ik ga het gaan vertellen. Dus ik kreeg een pipi, maar daar was zo een degradatie in kleuren. Zo. Wow. Dat was een regen. Ik vond dat echt vreemd. En ik neem daarvan een screenshot. En ik kreeg daarna zo een andere pipi. En ik zo, weet je wat, laten we de pipi battle doen. Dus ik stuur dan die foto naar die persoon door. En die antwoordt echt zo van... that's disgusting, dat is echt vuil. Wow. Ik ben zo gast, je doet juist hetzelfde. Je doet net hetzelfde, Ja, ik vond dat grappig om erover te spreken. Ik had wel nooit verwacht dat dat zo... Maar ja, ging ontploffen. Want jij bent opgepikt door internationale media zelfs, hè? Dus Unilad of Lad Bible, ik weet niet of dat hetzelfde is. En ik kijk dat echt al lang. Ik had nooit verwacht dat ik daar ooit in zou zijn. Dus hebben we daar gewoon op geplaatst en hier in België zijn er ook wel artikels verschenen over u? In Frankrijk, in Rusland, in Spanje, in Italië. Wauw. Dat is echt gek. En heb jij dan ook echt berichten gekregen bijvoorbeeld van vrouwen of meisjes die tegen u zeggen van bedankt, dat ga ik echt doen, dat is eigenlijk een goede oplossing? Niet zoveel, een paar. Nee? Maar ik heb wel meisjes die het nu ook doen. Foto's sturen. Ja, wel, maar dat is hetgeen dat ik wil bedoelen inderdaad. Dus dat is eigenlijk goed gevonden. Want ik vraag me nu even inderdaad, van mij mocht je in de camera de mensen advies geven over piepies. Over piepies. En we zullen misschien beginnen met de mannelijke volgers. Geef hun even advies aan de mannelijke volgers dat ze hun piepies niet moeten sturen. Het is simpel, één advies. Hou het in broekzak, man. Nee, maar serieus, ik snap niet waarom dat mensen dat doen. Allee, wat verwachten ze even een foto sturen naar een meisje van hun pipi's en dan denken ze waarschijnlijk dat de meisje gaat zeggen: oh, amazing, wacht, kom afspreken. Nee, dat is gewoon degoutant. Ja. Dat is, dus één advies, gewoon don't. Niet doen. Echt, ga op date, pak je gemak. En welke advies kun je dan aan de vrouwen geven? Op uw manier? Ga daar niet op in, want sommige mannen sturen dat echt gewoon zo om te trollen, snap je wat ik bedoel? Ja. En als je daarop ingaat, gaan ze denken van het marcheert en zo en dan gaan ze dat blijven doen. Eén, ga daar niet op in en twee, als je daarin op wil gaan, stuur gewoon een andere pipi terug. Die vinden dat degoutant en die blokkeren aan u. en dan ben je er volledig vanaf. Voilà. Wauw, inderdaad. Nog iets dat je hebt gehad is Joke Time. Daar heb ik ook echt moeten lachen. Dus eentje dat vers in mijn geheugen zit is: They call this a tree, but I only see one.
Wauw. Hoe bent je daarop gekomen eigenlijk? Want dat zijn eigenlijk zo vrij droge moppen, maar wel grappig. Maar ik heb altijd zo'n droge humor gehad. Eerlijk hoe dat ik daarop ben gekomen. Ja. Ik was aan het chillen in een park. Ik zag een boom en ik zeg zo, ja in het Engels dat is tree zoals 3. Ik zo, oh, maar wacht eens. En dan heb ik dat gewoon gefilmd en direct gepost. Wauw. Echt geweldig. Ja. Echt geweldig. En jij hebt dat ook zelf bedacht gewoon, inderdaad, zoals jij net vertelt. Van, jij zegt 3, jij dacht dat is 3 in het Engels. Want ik vind dat ook wel echt, geweldig hoe dat je ook praat. Dus Engels, met zo'n Franse accent. Engels. Maar zoals ik net zei, oké, ik kan wel Engels, maar mijn Frans is, No. Pas possible. Nee, pas possible inderdaad. Dus waar ben je op deze moment nog mee bezig? Want er is iets wat je ons niet wilt vertellen, oké. Maar je hebt al wel gezegd dat je terug gaat vloggen. Ja. Maar is er bepaalde specifieke content waar je op deze moment mee bezig bent en je ons alsjeblieft kunt vertellen? Ik kan een want deze video geven. komt toch pas binnen 2 weken uit. Oké, ça va. Oké. Volgende week ben ik gans de week weg. Omdat ik eigenlijk de tour van gans België ga doen. En elke dag ga ik vloggen, streets interviews doen en een mini-programma zoals Foute Vrienden, waarin ik een van de kandidaten ben. Oké, dus is dat vanaf volgende week of volgende week? Volgende week, dat is van 5 juli tot 10 juli. Oké, en dan gaat je naar verschillende plekken in België om die content te maken? Ja. Zoals Foute Vrienden. Ja, ook. Ik heb nu toevallig Foute Vrienden gisteren toevallig nog gezien, want die doen zo heruitzendingen. Ja. En ja, dat is natuurlijk ook wel grappig. En jij bent degene die dingen gaat doen? Ook. Ja, we zijn 3. Dus, wauw, ik ben benieuwd. Ik zie het al voor mij. Laat een scheet in die meneer zijn gezicht of maar iets. dat is easy. Dat is easy. Wauw. Ik ben benieuwd. Ik ben echt sowieso benieuwd. En als dat easy is, dan wil ik weten wat jullie nog gaan doen. Bij mijn beste vrienden en die weten dat ik een durver ben en heel extravert ben en zo. Dus ik ben eigenlijk heel benieuwd naar wat ze mij gaan laten doen. En ik heb wel een beetje schrik, want die zijn ook wel hardcore, mijn beste vrienden. Dus. Omdat die weten dat het niveau bij u best wel hoog ligt. Ja. Oké. En heb je zo'n voorbeeld van wat jullie gaan doen? Eentje? Van de Foute Vrienden weet ik nog niks. Eerlijk, nog niks. Van street interviews, ik ga sowieso een interview doen over voetbal en zo. Er zijn een paar seksuele vragen enzovoort. En vloggen, dat is met de feeling. Ik weet nog niet hoe dat gaat zijn. Dus het is echt gewoon alles filmen en daarna de beste momenten eruit halen. Oké. Want gaat je dan ook vloggen? Want je mag nu filmpjes in het Engels, hè? Ja. En dan soms zet je er Franse ondertiteling bij, of betekenis. Gaat je dat ook doen met die content, dus in het Engels? De straatinterviews ging jij doen in het Engels, zei jij daarnet? Mijn vlogs ook, maar vloggen, Foute Vrienden? Nee, dat is in het Frans. Foute Vrienden in het Frans. Oké. Ja. En de volgers, degenen die u volgen op TikTok dan voornamelijk, maar op Instagram heb je ook wel wat volgers, hè? Hoeveel heb jij nu? 40.000 of zo? 70.000. 70.000, ja. Oké. Dat is ook zeker niet niks. Ja, maar ik snap eigenlijk niet waar het gebeuren is. Nee? Nee, dat is eigenlijk, dus een beetje stressy. Ja? Ik vind dat een beetje stressy. Want een voorbeeld, ik heb Chris gehad. En Chris zei bijvoorbeeld dat hij een video op TikTok heeft gezet. De allereerste video. En hij wou dat gewoon downloaden. Om aan zijn vrienden te laten zien. Ja, ik had maar het gezien. Die video ging ineens viraal. Dus hij zei van dat hij inderdaad ook zo'n beetje stress had van als ik een tweede video erop moet die natuurlijk even goed zijn. Dus hij zat een beetje met die zorgen. Heb je dat ook? Telkens als je een video wilt ja, want mensen volgen mij dan omdat ze een video zien die ze leuk vinden. En ik moet ze proberen houden door hetzelfde soort level content te maken. En dat is soms stressig, want soms post ik iets en ik ben zo van het is misschien niet even goed als de ander. Maar dan marcheer dat toch en trek ik andere mensen ook aan. Ja. Dus het is, maar dat is stressvol op meerdere vlakken, vind ik. Ja? Ja. En
heb jij soms zo momenten dat je echt totaal geen inspiratie hebt? Ja, tuurlijk. Ja? Tuurlijk. Dat je echt zo zit na te denken van, ja, wat nu? Ja. Keihard. Maar ik doe mijn video's meestal op de feeling. Zo, ik heb een gesprek met iemand en we gaan daar zo diep op in. En dan ben ik zo eigenlijk, kan daarover praten op mijn TikTok. Dus ik heb zo veel notities in mijn gsm. Ja. Vol gespreksonderwerpen Ja. die ik nog moet schrijven. Want ik schrijf eerst al mijn tekst die ik dan opneem en zo. Of niet altijd, soms doe ik echt gewoon feeling. Dus Echt op het gevoel gewoon. Ja. Ik ga binnenkort een kleine teaser, een video maken. Dat ik daar gisteren een gesprek over had. Over dat je moet betalen om naar het toilet te gaan soms. Ah ja, dat is inderdaad. Dat is voornamelijk zo in clubs of in cinema of zo. Ja. Dat die inderdaad geld vragen Dat is zo stom. om naar de wc te gaan. Inderdaad. En dan toevallig, ja, tegenwoordig nu alles is met bankkaarten en zo, ja, dan heb je toevallig geen klein geld. Ja, wat moet je dan doen in je broek? Inderdaad, pipi. Dat is iets anders. Ja. Dat is, Maar je bent heel goed bezig eigenlijk. Hè? Dus ja, je hebt al verschillende plannen. We gaan net straatinterviews vloggen. Dus uw volgers, wat betreft uw volgers, dat je net vertelde. Heb je een overzicht van waar dat die juist komen? Dus zijn dat meer Franstalige mensen van Frankrijk of Franstalig België of uw meeste volgers, van waar komen die? United States. Ja? Ja, United States, dan België, dan Frankrijk, dan Nederland en dan Venezuela en Mexico en zo. Oké, en hoeveel procent is United States? 33. 33%. Ja. Oké, dat is op TikTok. En is dat hetzelfde op Instagram? Ja, het is ook United States en dan België, maar de procent op Instagram ken ik niet van buiten. Ah ja, nee, tuurlijk. En oké, dus jij bent heel snel aan het gaan. Ik verwacht dat niet zo lang gaat duren voor je de 1 miljoen volgers gaat. Loco zijn. Ja? Ja. Hoe zou je je voelen, denk je, als je de 1 miljoen haalt? Ja, gewoon good job girl. Ja? I don't know, ja, ik weet niet. Zolang ik gelukkig ben. Ja, maar ik denk wel dat je Maakt daar dat gelukkig niet van zou zijn. Want heb je een beetje een idee van de top TikTokkers in België? Celine Dept is nummer 1. Ja, dus ik wist dat in het begin ook allemaal niet, maar nu ben ik er wel van Ja, op de sowieso. hoogte. Celine Dept is inderdaad op nummer 1 met ongeveer, het kan iets minder of iets meer zijn, 14 miljoen volgers. Ja, zoiets. En dan daarna, ja. David Rodriguez misschien. Ja, die heb ik daar inderdaad ook eens tussen gezien. Ja. Chris Lobanzo staat er ook tussen. Ja. De Window Master staat er ook tussen. Dus ja, misschien, ik geloof wel dat jij mee voor de race gaat om in de top te komen. We Inderdaad. shall see. Maar Celine kent jij dan Ja. van haar Ik heb video's. een paar op mijn For You page gezien. Ja, Maar dat is gek, want ik was ook met TikTok begonnen voor mijn vrienden. ja. Want ik vond Die TikTok vond u echt altijd niet leuk. grappig. Ja, ik vond TikTok niet leuk en mijn vrienden zeiden zo van, nou alsjeblieft maak een TikTok, dat is hilarisch en doe het dan gewoon voor ons of zo, maar dat is lachen. En ik was zo van, ja, ik vond die applicatie zo'n beetje, ja, ik weet niet, zo vreemd en ik snapte dat niet zo goed, zo die hype. Maar ik heb het uiteindelijk na maandenlang, want het heeft maandenlang dat mijn vrienden hebben gezegd, gedaan. Ja. En dan uiteindelijk heb je het toch gedaan. Ja, dat is loco, maar je wordt daar snel aan verslaafd. Ja, Vooral als wauw. dat marcheert. Ja, wel. Zo. Je zegt dat nu toevallig tegen de juiste, want als ik op TikTok zit, als ik niet op een maar dat is het probleem van, je krijgt telkens nieuwe content. Ja. En dan weer dat grappig filmpje, en er zit veel grappige filmpjes, dus humor. En als ik niet van mezelf besef van oké, wauw, calm down, hè, dan blijf ik swipen. Ja. Dus van nu heb ik ook weer iets meer bijgeleerd over TikTok en ik zou zeggen, blijf zo doorgaan. Merci. Je bent echt goed bezig en zoals ik Dank zeg, ik lach er gewoon echt mee, ook met dat laatste filmpje van First Date After Covid. Ja. I came from my mother. I came from my mother. En dat je zo, ook zo de manier waar je op gaat lachen zoals een psycho, zo. You're so funny. Ik heb echt zo'n lach soms. Ja, is dat? Dat is echt een lach, wow. Maar nee, daar niet, dat is het is je geforceerd, maar soms heb ik echt vreemde dingen die uit mijn mond komen. Ja. Dat klonk zeer fout, maar je snapt wat ik bedoel. Ja, ik snap u. Ik was echt Oké. ja, ik snap u. Ja. Wauw. Nee, maar echt goed bezig ook. Dank je. Want ik krijg jij nu bijvoorbeeld op TikTok bijvoorbeeld
aanbiedingen om je te betalen voor promo? Collabs, ja, maar dat is meer Instagram dan TikTok. Ja? Ja. Oké, en dan moet je een product promoten? Dat doe ik niet, want ik ben niet, dat interesseert mij niet zo kleren en zo, want de mode-industrie is zo de industrie dat het meest vervuilt tegenwoordig. Ja. En ja, ik weet niet, dat interesseert me helemaal niet. Ik doe echt gewoon collabs als dat mensen zo echt iets kan aanbrengen. Ik wil niet zo'n influencer worden van ja, koop dit, want dat is... Okay. Ja, en dat is een hele goede gedachte, nogmaals, zoals ik zeg, voor iemand die best wel jong is als ik. Maar bent jij zo milieubewust ook echt van, omdat je net zegt van ja, kledingindustrie is een vervuilende. Maar ik werk als student voor WWF, Oxfam en zo. Oké. Dus ja, ik vind dat wel belangrijk. Oké. Ja. Nice. En bent jij soms dan ook meegegaan naar de demonstraties van tegen klimaat, voor klimaat? Of, nee, dat niet, want nee? ik had school en was ik toen zo als 5, ik denk dat ik op mijn poepenklets had gekregen van mijn ouders. Ja. Dus ja, nee. En wat studeert je dan juist op school? Audiovisuele. Oké. Ja, Dus dus wel een beetje, dus wel een beetje in de lijn met wat je nu doet Ja, eigenlijk, inderdaad. je TikToks en zo. Inderdaad. Dus ja, wel heel nice. Dus ik hoop dat je... En verdient je dan ook nu iets op Instagram? Door middel van collabs of is dat gewoon... Ja? Collabs, ja, want zo... Alleen Dat op je- TikTok wordt je niet betaald in België. Ja, dat weet ik. Dus ik heb nu al verschillende TikTokkers gehad en telkens opnieuw zeggen die, Dat ik word is niet echt- betaald. En ik vind dat zo spijtig, Ja. want En sommigen Frankrijk hebben... worden ze betaald. Ja, United inderdaad. States ook. Maar België is weer... Ja, ze hebben geen oplossing gevonden om ons daarop te taxeren. Hè. Vandaar. Ja. Dus het maakt echt niet uit eigenlijk in principe, ook al zou je bijvoorbeeld 10 miljoen volgers hebben of zo. Vanuit TikTok zelf word je nog steeds niet betaald. Nee. Ja, wauw. Echt Ja. typisch België. Ja, hè? Maar als we belastingen moeten betalen, dan... Dan zijn ze daar wel aan niet dan doen. zijn ze inderdaad Ja, daar. inderdaad. Dan zijn ze daar. Oké, ça va. Ik wil je nog eens bedanken voor het gesprek. Merci aan u voor de heel tof. uitnodiging. Geen probleem. Heel tof om je te leren kennen en om een beetje uw cyclekant te zien. Dus ik wens u echt nog heel veel succes. Dank je. En ik zie u ook graag in de top 10 binnenkomen van de grootste Nice. TikTokkers van België. Ja, Dus we gaan het hierbij afsluiten. ça va. Wat ik nog wil zeggen voor de mensen die deze kijken, volg Shona zeker. Deze video wordt ook sowieso ondertiteld, dat gaat mij veel werk bezorgen, maar zwart in het Engels en in het Frans. Top, nice. Dus volg Shona zeker, volg mij ook en tot een volgende aflevering. Doei. Ciao.